beginnen. Schipbreuken leven de pit! En dan heb ik dus ook nog een open mic. Ik heb mezelf tussen haakjes gezet. Wil jij ook tussen haakjes? En hier op de pingpongtafel liggen vlaggetjes. Oh ja, die is nog helemaal niet, maar er komt nog een bonnetjesmachine met de teksten. Okay, welkom bij de allereerste editie van de Verjaar Poelaar. Laat je verrassen door de waan van het alledaagse leven. Daar heb ik een tekst over geschreven en die is heel erg raar. Applaus! Ik dacht dat ik er niet zou zijn, en toen was ik er toch. What's my name again? Naam, Hanne. Dat is iemand anders dan ik. Het was een soort van intergalactic alien space woman. En bijna transparant. Ik adem wel. Zij is het water. Maar je kijkt niet door me heen. Dit is mijn lichaam! Dit is mijn lichaam! Waar komen we vandaan? Woonplaats, Schravenland. Ze kwam ongeveer hier zo vandaan. Welke vreemdeling ben ik dan? Hallo, ik ben Frits. Ik hoef niet te weten hoe jij heet. En wat kunnen we weten? Soms eet ik wat. Wil alleen weten wat jij eet. S'avonds eet ik een afhaalpizza. En ik wou ook dat ik de spinazie was lekker zacht worden in je mond. Ze knippen. Waardoor Frits en ik 2 uur lang elkaar alleen maar hebben lopen besnuffelen. En nog een jaar later waren we getrouwd. En ik heb nog zo besloten het niet te doen. En hoe voelt dat nu? Veilig thuis bij je vrouw, meneer. Ik wil wel handen op mijn lichaam, maar niet die van jou. Ze schudt me door elkaar. Laat mijn botten rammelen. Alsjeblieft, niks kapot maken. Wat een armzalig idee. Is de liefde. And we talk, and we talk, and we talk. En jij zegt nee, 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 nee. En ik oké. Ze zuchtte diep. Alles in de wereld begint met een nee. 1 keer nee is ruim voldoende. De 2 zwijgen even. En plotseling meg ik. Het was zo'n moment. Van buiten lijkt alles zoals het was. Dat alles hetzelfde is, maar anders voelt. Namelijk tot ik van het keukentrapje val en mijn nek breek. Daar word ik verdrietig van. Dan ga ik zachtjes huilen bij je brood. Tot het te laat is. Maar ja, dan mis ik net mijn trein. En toen dacht ik, stress! Ik dacht dat ik gek werd. Het is logisch, want de logica is hier ver te zoeken. Ik snap er helemaal niks meer van, joh, wat een chaos. Er moet nog altijd iets van chaos zijn. The chaos that's behind the closet. Ja, uit chaos komt het mooiste voort. En ik dacht, ik hoor het geheime geluid van het universum. Het hoe en het waarom van het bestaan. Soms begin je met het een en eindig je met heel iets anders. Zoiets? Heel erg bedankt voor het komen en dat ik dit mocht doen. Ik fantaseer hoe ik de hond van mijn vriendin ben. Welke dronken fantast heeft dat ooit bedacht? Eerste klas, kater uit Zwavers. Niets voelt beter dan even van de zee zijn. Ik ken veel vreemdelingen. Mens zal de bodem van de oceaan nooit bereiken, maar de fles zal wel de brief naar de overkant brengen. Een brood moet hebben, een hoofddoek, een Turkse man, lang haar, bedekte schouders, goede manieren, goede uitspraak, mooie kleren en geen grote bek. And we'll go down to the beggar. Door je haren en over je rug. Tot een volgende editie. Yes. Ik hoef nog maar eten. Hier gewoon een feestje. En
dan komt alles vanzelf. Ja.